Goedenavond, het is zaterdag 22 april en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. In de wijk Triniteit in Terneuzen was het tijd voor de grote schoonmaak. Bewoners hoefden alleen niet met hun afval naar de Milieustraat toe, maar konden dat gewoon kwijt in de straat. Want daar was een tijdelijke Milieustraat ingericht waar veel gebruik van werd gemaakt. Nou, van alles, hè. Een beetje elektrische apparatuur en allemaal rotzooi wat we kwijt moeten. Hè. En waarom moet het weg? Ja, omdat mijn moeder dat vraagt. En dan doet u dat? Ja, hij kan dat niet meer, dus hij kan dat niet meer wegbrengen. Dus dat doen we. Ze zijn niet kapot, ja, gewoon aan vervanging toe in mijn optiek. Dus ja, daarom doe ik zwaar eigenlijk. De actie is volgens de gemeente nodig om bewoners bewust te maken van het belang van het scheiden van afval. Want er verdwijnt wel eens wat in de verkeerde bak. In de zwarte bak, dus de PMD Plus bak zoals wij dat noemen, komt heel veel afval wat we eigenlijk nog kunnen recyclen. Dus dat hoort eigenlijk niet in die zwarte bak. En door dit soort acties te doen, maken we ook zorgen we voor een stukje bewustwording bij de mensen om het juist gescheiden in te komen leveren. En niet alles in de bak te doen, want dat is zonde voor het milieu. Maar of die boodschap echt blijft hangen? Nou, ik heb op chemische fabrieken gewerkt, dus dat, daar gaan we maar even stop over zeggen. Want het is, wat dat betreft, recyclen, de meesten die trekken er eigenlijk toch niks van aan. Dus. Een ritje naar de Milieustraat werd in ieder geval wel bespaard en de wijk is in 1 keer lekker opgeruimd. De paardentram in Middelburg is niet meer. 50 jaar lang reed Jenny Boon op de tram om mensen rond te leiden door de stad. Maar dit seizoen gaat ze voor een kleiner rijtuig. Als ik met de paardentram ga blijven rijden 7 dagen in de week, dan moet ik voor 4 paarden zorgen. En dat wordt me een beetje te veel, dat wordt te zwaar, daar kan ik niet meer aan. En dit is dus een oplossing om het een beetje rustiger aan te doen. En het is allemaal wat lichter en wat luchter, dus zo bouwen we het een beetje op het gemakje af. Op 16-jarige leeftijd begon de inmiddels 66-jarige Jenny met de rondleidingen op de paardentram, waar 28 mensen in mee kunnen rijden. Ze heeft de stad zien veranderen. Ik vond het toch vroeger allemaal wat gemoedelijker. De mensen waren wat gemoedelijker. Tegenwoordig hebben ze een kort lontje. Als je in de weg staat, dan is het gelijk van weg met die paarden. En wat dat betreft was het vroeger allemaal toch prettiger. Ja. Toch blijft u het doen? Ik blijf het doen. Ik kan nog niet zonder. Want de paarden zijn haar lust en haar leven. En het kleinere rijtuig heeft ook voordelen. Ik heb nu veel meer mogelijkheden om overal tussendoor te rijden. Terwijl ik met de paardentram natuurlijk toch regelmatig voor problemen stond dat ik ergens niet door kon. En de reacties zijn positief. Mensen vinden het kleinschalige toch ook wel heel erg leuk. Dat ze alleen met hun familie alleen mee kunnen rijden. Dat er niet een heleboel andere mensen omheen zitten. Dat vinden de mensen toch wel prettig. Dit zomerseizoen rijdt ze op het kleinere rijtuig. En daarna kijkt ze of ze het blijft doen of toch definitief stopt. Al maanden zitten er gaten in de N254, ook wel de Bernhardweg West genaamd. Hier tussen Middelburg en knooppunt Drieklauwen. En die gaten worden steeds groter. De provincie heeft dat ook gezien en gaat er nu wat aan doen. Ja, dat klopt. Er moet echt gerepareerd worden. Het heeft eigenlijk met 2 dingen te maken. Aan de ene kant een stukje ouderdom. Dan zie je dat de hechting minder wordt van asfalt. Er wordt ook veel gereden over die weg. En 2, dat zijn de weersinvloeden. Warm, koud, de winterperiode, vorstperiode. Dat heeft altijd effect op asfalt. En al helemaal op dit asfalt van de N254, want dat ligt er al sinds 2002. Ruim 20 jaar dus. De provincie wil er nu zo snel mogelijk wat aan gaan doen. Wij hebben gezegd, we kunnen nu niet te lang wachten. We zien inderdaad een aantal kuilen, de scheuren. Dus binnen nu en een paar weken. Maar we zoeken wel een moment dat en het weer een beetje meewerkt en dat het niet al te druk is op deze weg. En als het goed is, zijn deze gaten dus binnen een paar weken verleden tijd. Spannende dagen voor de Zeeuwse toprestaurants. Aanstaande maandag wordt de nieuwe Michelinster bekendgemaakt. En voor een aantal restaurants zou dit grote gevolgen kunnen hebben. Eén daarvan is Katseveer hier in Wilhelminadorp. Zij hebben al jarenlang een Michelinster, maar kregen afgelopen jaar nieuwe eigenaren. En dan wordt het dus spannend. Ja, toch altijd een beetje kriebels. Weet je, we hebben natuurlijk de zaak overgenomen. Het heeft al wel 19 jaar een ster, maar het blijft dan super spannend of wij het ook verdienen. Er zijn natuurlijk niet heel veel bedrijven die gelijk de eerste jaren een ster krijgen, dus dat kriebelt zeker.
Gastheer Paul Labruyère en kok Leon Vermeire werken hier al jaren, maar werden dit jaar eigenaar. En dan begin je wat Michelin betreft met een schone lei, dus zonder ster. En ik denk nog steeds, wij zijn een nieuw restaurant voor ons. Dus als je het eerste jaar geen ster krijgt, ja, vrij logisch, want je hebt nog niks. Je hebt nog geen constante bewezen, ook al zitten we hier al zelf heel lang. Katseveer ligt midden in de polder en daarom heeft de Michelinster misschien wel heel veel commerciële waarde. Het is een klein stukje internationale reclame, dat is wel heel erg. Kijk, als je naar de zuidenburen, de Belgen, kijkt, die gaan heel erg op weg naar de ster. Toch ook mensen uit Nederland die in Zeeland zijn. Je pakt toch altijd heel snel of de app van de Michelin of het boekje, heel ouderwets. En je gaat terugkijken van wat zit er hier in de omgeving. Waar kan je zeker lekker eten? Nou, dat is dan toch een stukje reclame. Maandag weten we of Katseveer de ster mag behouden. We hadden vandaag in eerste instantie droog weer, maar wel veel bewolking. Vanuit het zuidwesten kregen we in de loop van de ochtend te maken met wat regen. En later vanmiddag en vanavond is die regen alweer van het toneel verdwenen. De temperaturen kwamen uit op 12 à 13 graden. Vanavond en vannacht zijn er opklaringen bij een zwakke wind uit het zuidoosten, minima rond 8 graden. En vlak aan zee op de kop van Walcheren en Schouwen-Duiveland mogelijk een bui. Morgen wordt het wisselend bewolkt en we krijgen te maken met neerslag in de vorm van regen en buien. De maximumtemperatuur ligt morgen rond 14 à 15 graden en de wind wordt matig uit het zuidwesten tot zuidoosten. Komende week is het op maandag nog wisselvallig met enkele buien. De wind wordt matig tot krachtig uit het westen en er wordt wat koudere lucht aangevoerd. Maandag wordt het 11 graden. De dagen daarna zien we droog weer met flinke zonnige perioden en een temperatuur die met een noordwestenwind nog wat naar beneden zakt tot ongeveer 9 à 10 graden. En tot zover. Mocht u nou afgelopen week nog nieuws hebben gemist, dan moet u zeker even blijven hangen, want straks ben ik bij u terug met Zeeland de Week met een overzicht van het nieuws van de afgelopen week. Dus graag tot zo.